Hey mensen, ik heb gisteren een Beats gekocht bij Promax, $80 kost het. En hier is het, Diddy Beats original package, you see that. So, Diddy Beats, Beast by Dre Monster. En als je aan de zijkant kijkt, dan heb je dit. Dit. Zit hier ook. Oké. Als je hem openmaakt, dan heb je nu weer hier. En dan maak je hem hier weer open. Dan heb je daar de Diddy Beats. Het is een D en een B. Deze kant ook. Ja, ik heb dat goedje met zo'n magneetding. Oké, zo daar is de Beats, weet je. Zo erin, oké. Maak hem hier open, zet hem daar bijvoorbeeld. Maak de Beats weer open. Hier, alle earbuds. Speciaal voor de Beats, ja. Hier. Original Diddy Beats manual en warranty. En je alles kan zien hoe je Diddy Beats moet werken. Alles, oké. Zo, dat is hem. Zo een beetje.